jongen van 70 nog goed een auto schraven. Oude van 70? Wel leuk dich te zien. Ja, hallo. In de Suus nu nog jonge roeders op de televisie vangen. Maar je ziet toch niet echt 70 of Ik al? ben 70. Ja? Ja. Jo, waar of niet? Ja. Ik ben 70. Ja. Hoi. Maar ik Bas. moet nog werken. Je moet nog werken? Ja. Is er, waar is, Ja, de waar is vrouw- het dan? Of je hebt iets wat heel leuk is om te dat doen? moest- Of... dat ligt aan de vrouw. Oh, die die- smeert me die- hier en avond nog de boterhammen. En die staan smurries in de keelkast, dan moet ik oprotten. Oh, Ja, daar kan ik ook niks aan doen. of heeft die vrouw een gaat in de hand? Dat het gelukkig geld er niet. sneller goed gaat Nee, als dat nee. binnenkomt? Nee, gelukkig niet. Oh. Nee, daar heb ik wel op gelet. Even zonder, Ja. Rudy Zo- moet even met beleid filmen dan, zonder reclame te maken. Ja. Wie zo hoog aankomen en wie dachten, we hebben met de twee mannen uit de heimat te doen. Ah, want, ik ken nog Duits met die kallen. Ja, ja. Nee, maar dat doen we van niet. maar je hebt een Ik vind pla- Duitse kentekenplaat Ja, ja. op de auto van de zaak. Ja. Ja. Dus je werkt in... Ik werk in het grote vaderland. Ja. En Luxemburg. Luxemburg ben ik vandaag geweest. serieus? Ja, ja, wat denk je? Het is... Ja, weet ik. het is Maar kwart House over 7 drie. zat de jongen in de auto op Luxemburg aan. Dus Met de andere jong erbij? dat is de eigenaar van het café in Oudjeur en van hier van Berg. Van Even de Berg. Dus. Oh, dat vind ik dan wel weer leuk, want... Want die heeft les in zijn uitzending gehad het vorig jaar met Bertje met de vliegtuigspotter. Ja. Kunt ze hem dit nog Ja, herinneren? een Op het stukje. vliegveld. Oh, maar dat is al langer dan een jaar geleden, Ja, denk zo ik. langer. Maar Ja, de dat tijd weet ik vlug, niet. als Ja, een En plezier is. daar woonde bij mij bovenop. Dat zat er. Dat is het, ja. Ja. Die hoorden een kamer Ja. bij je ug. Ja. Dat heeft er verteld. En nou reden we hier net langs en het blief... Rudy kan het van heel goed zien. Het blief een bizarre plek. Ja. Zeker Dat is ook ook als ze zo. bedenkt van dat er bergrust op de gevel staat. En het Ja, zit ja. pal tussen, ingeklemd tussen twee Ja, snelwegen. maar ja, Ja, vroeger, maar ja. vroeger was dat de provinciale weg hè, van Maastricht. Aan Rijksweg is dat geweest. Rijksweg, dat was de weg. Ja. Maar Weet je wie dat gekomen is, dat viaduct hier is en dat? Ja, De man wat Vertel. bergrust gebouwd heeft, hè, ja. die had in Maastricht had hij een café. Op de Meijer de Maastricht. En er is toen de Wilhelminabrug is er gekomen. Ja. Ja. En toen moest hij man, hij moest er weg, hij wilde ontdeken. Let op, hè. En toen heeft hij dat café gebouwd en die drie huizen. Maar toen gingen ze de autoweg aanleggen. En toen wou de maan daar niet weg. En zodoende hebben ze daar een viaduct moeten maken en hier een viaduct moeten maken. Dat is een eilandje, hè. Alleen voor de man. Alleen voor de man. Ja, dat heeft dat toen zo geregeld. Ja, dat Schenk de Ja, Noord. Schenk voor de Noord. Niet te geloven, hè. Schenk. Schenk Schenk Notte. voor de Noord. En toen zagen ze dat Schenk de Noord. Ja, En waarom noemden ze deze hoer? ja Ja, dat de heet hele Schenk Noord, hè. en Notte. Schenk van de Noord. Ja, Notte. Ja. Dan zeggen ze hier in het zuiden, zeggen ze, zijn er voor de Noord. Van de Schenk voor Noord. Noord. Maar En dat is- en Schenk die is de al Noord- lang niet meer onder ons. Schenk is niet meer. Nee, de Noord op de Kruisberg geworden, de koffie. Ja. Ja. Zo noemde het. Ja. De Noord op de Kruisberg. Ja. Ja. En dat denk ik altijd gelopen wie een tierenlier daar. Dat is eigenlijk goed. Ik heb het weggedaan het vorig jaar. Ja, het ouders te druk, ik ben te oud. En nu ben ik in Geul begonnen. Ik ben Onder te een oud. Geul. zeg. Ja, joh, hey. Maar wat ziet je nou precies van een? Hier is een klant. Ik ga met Björn wat eens aan het drinken. Maar allebei van Maastricht? Nee jongen, ik ben van Beek. Van Beek. Nee. En hij is een Ik ben beetje Breugen. zanger. Ik Die ben is een Breugen. beetje zanger, joh. Van Heugem. Ja. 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 Maar Zo voor die juffrouw. wat bleef? Zo voor die juffrouw wat mij in het interview betrekt. Maar die jonge ik dame. vind dat wel nog eens leuk. Dat is toen de laatste keer tot ik echt twijfel kunnen stijgen. Of te wagen. Godverdomme, zo'n duur heb ik niet. Maar dat vind ik nu chic tot voor je tegenkomen zo. Dat is toch leuk. Hè? Dat is wel leuk. Godverdomme. Heb je al vandaag een serieuze opname gemaakt of nog niet? Ja, wat verstonden we onder serieus? Ja, nee, wat op de tot je al een opname gemaakt hebt voor de tv. Laat ik het zo Nou, we hebben net een poging gedaan bij die jongens door, maar die woei je niet. Niet te opvallende beeld brengen, Rudy, anders krijgen we er ook nog problemen mee. Nee, maar die jongens, die weet ik veel, die zou je eigenlijk op school moeten zitten of wat dan ook. Of het kan gewoon zien dat ze niet willen en daar
respecteren we dat. En nou Zussen, het is verrekkers, hier nog veel verkeer langs. Hè? Oei, hop eens op, hé. Pas op, je zit aan een veel Richting Kazen, hè. Ja, pas op. Ja. Ja, maar ik raad toch wel gaan door. Hé, maar zit onze vliegtuigspotter, zit er nog? Nee, Dat dat is is goed. weg. Ik ben daar weggegaan en dat is nu verhuisd in februari. En dat moet nog in Oud-Geul. Dat moet weer ongeveer een paar 100 meter van me af. Oh, maar een vliegtuigspotter duidt altijd nog. Dat deed er nog altijd, ja. Dan komen die Ja, niet meer ja. vanaf. Is dit een verslaving of zo? Ja, weet ik niet. Het is juist die Dat veel ze een niet vrouw weten. hebben. En dat is een vrouw met de vleegmachine waar ik eigenlijk best denk ik wat weet ik nog niet. Dat wil ze niet weten. Die staan daar op het trapluttertje. Als die teefaf is, hè, dan pak je een week vrij, dan is die snipper daar en dus is er niks anders op dat vliegveld. Hè. En maar foto's maken. Dan moest het kunnen begrijpen. Hè? Ja, dat moet ze. Ja, maar ja, dat is met veel dingen het leven daar. Huh? Nou, heb je een passie waar heel veel tijd in gaat zetten? Ja, ja. Blaasmuziek, fanfare en het café. In die volgorde Aan de vrouw, ook? aan de vrouw, hè. Pas op. In die aan de volgorde? kleinkinderen en alles. Ja, Oh. ja, pas op, hè. Je hebt toch wel gehad. Maar vertel, bloosmuziek. Ja, wie de beste fanfare hier van zijn 5 keer Nederlands kampioen. Fanfare de Maasgalm uit Elslo. Pas op. En Treut, dat doet je altijd nog? Nee, ik heb altijd in het bestuur gezeten, ik ben voorzitter geweest. Mijn zoon die is nu voorzitter. Maar ik doe dat ook. Heel veel. Maar heb je wel En naar de repetities gewoon, hè. Pas op, dat moet ik ook. Hè. Maar je ziet nog geen voorzitter meer. Nee. Dat is te zoen. Ja. Hey! Kom maar, geef gas. Ze kennen het wel allemaal. Ja, maar dat is Mannen in leuk. strakke pekjes. Ja, maar dat is leuk. Ja. Dus zou ik het moesten doen, hè. Anders kent ze, als Bries niet jong. niks anders te doen. Ik wou toch eens weten wat, promotekst naar de andere kumpel hier hey, voorbij. wat je toch iedere dag zo moet aanwerken, hè. Hè? Ja, maar dat dit- vind ik, dat ja. vind ik toch wel leuk. Maar- Dat wordt het voor mij als ik gepensioneerd ben. Zwaar. Ja, maar dit is ons passie. Dat is Ja, de dat gepraat geloof in ik. beroep, of niet? We hebben in, waar is nou een Wiekerveld? Hebben twee opnames gemaakt in Maastricht. Maastricht, ja. En ja, de ene die ruimt door de buurt op en de andere die is toch gegroeid geworden. En dan huurt ze weer een prachtig stukje Maastrichtse cultuur uit een verleden, ver verleden was er nog nooit van gehuurd huis. En dat is, ja, het zijn niet alleen maar de mooie plekjes, het zijn de mooie verhalen. Ja, ja. Dat Kijk, en klopt. van hoe huren we nou de passie voor de bloosmuziek? Ja, ja. Voor Dat is dan niet meer kwijt. Word ook niet meer kwijt. Nee. Wat is ook passie dan? Ja, het biljart, het kaarten. Of toch wel de Ja. café De gerelateerde. cafésporten, ja. Ja. Ziet je altijd kastelein geweest? Nee. Wel, van toen zo, met alles had ik café. En veel, ik heb zo'n jaar of 10 pas. Ik heb altijd in de bouw gezeten. Vogelsbedrijf gehad. Voegen. Ja. En daar ben ik een jaar of 15 geleden met de hoedjes uit. Maar ja, toen had ik niks meer te doen. En toen ben ik Toch het weer de gaan zoeken. horeca. En toch dan. En dat is leuk. Ziet je nou ook zo'n kroegbaas? Want dat is nou actueel, hè? Die Ja. veel het moeten investeren in roekersgroentes. Nee, niet, gelukkig niet. Niks? Niet? Nee, ik had het wel nog juist willen doen. Want ik zit in Geul pas van augustus. En hij had geen rookruimte nodig op de berg. Ja, daar had ik genoeg plek. Ja, nee, En is nu had genoeg, ik daar een willen maken, maar ja, nu toevallig. en is genoeg fijnstof, hè? Hij ook, joh. Dat ze maar lekker boete gaan ja, stonden. hoor. Ja, Maar wat vind je van de discussie dat er nu gezag wordt door kasteleins van ja maar hoe is het, mannen in de politiek? Het wordt nu weer allemaal omgedraaid. We hebben geïnvesteerd, misschien wel Vind ik wel. 15.000 euro in Ja. een... nee, ik vind wel dat ze dat liegen hebben. Dan moeten ze dat ook in de andere dingen gaan doen. Ook op de ziekenhuizen en dit en dat. Moeten ook de rookruimtes weg. Vind ik. Maar als die kasteleins zeggen van we willen centen terug die we geïnvesteerd hebben in die roekersruimte. Ja, je kan daar geen ongelijk in geven. Hè. Je kunt ze dan eens proberen, hè? Je kan daar geen ongelijk in Ja, geven. maar wat ze dan ook zoiets kunnen denken is dat als kasteleins, ook al is er maar één centen terugkrijgt,
dat dan de volgende kastelein gaat zeggen van, ja maar hoeveel inkomsten ben ik wel niet misgelopen doordat er bij mij in de café, ook al heb ik een roekersruimte. Ja, want dat is natuurlijk ook het probleem geworden in een gewone café. Kijk, vroeger ging ze beginnen drinken. Ik heb maar gerookt, dus ik heb het niet voor mij moeilijk of gemakkelijk beoordelen. Maar daar ging ze toch voor naar een café. En dan stond ze ook een sneetruiker tussen, zo om diegene, zo het altijd een bewolkt gebied. Hè? Dat is zo meer. Als ze er niet tegen kent, moesten ze niet gewoon. Hè? Ja, maar er waren natuurlijk ook geen alternatief voor de niet-roeker. Als ze naar het café ging, dan kreeg ze dat voor te kiezen of ze nou woes of niet. Ja. En als ik thuis kwam, dan hoefde de vrouw niet te vragen hoe best ze geweest, want die rookt dat. Hè? Ja, niet alleen maar ook zo, de kleier. En dat is nu, ik heb veel minder kleier in de week, zuiver en waardig. Ja, en ik loop daar nu langer met, snap ze. Ja, maar daar heeft de vrouw ook wel veel meer vrije tijd gekregen, want ze hoefde veel minder kleier te wassen. Ja, die heb je enig idee wat ze met al die vrije tijd heeft uitgespoeld? Ik wil het niet weten. Nee? Maar tot er dus toch geld heeft gekost en nog kost, dat is toch wel zeker. We hadden eerst 3 tafelen nog een kaarten op de zondagmorgen, nu nog 1. In Geul. En dat is gewoon, ja, die lui komen niet meer. Die komen niet meer, omdat ze niet mogen hoor. Ook al komen de roekersruimtes terug, hoe schat je de toekomst van het gemiddelde café in? Die rokersruimte, dat is ook nog een keer ongezelliger. Er zit zo'n buffet. Ja, de bus kan het vertellen en eigenlijk is gewoon eens weer een paar behoeten. Of die gewoon weer naar die ruimte in. Dat is niks. Moesten ze gewoon laten. Met mij. Maar ja. Jong, als de vuur gestaan is, dus verzin nog even met televisieopnames. Die stond te wachten voor. Ze zijn met televisieopnames hier nog bezig. Verzin ze wat al. Nee, moest ik even met rust laten. Even met de televisie nu. Ja, anders het zal ik maar gebeuren. Zit ze eindelijk in Ongerweg en dan weer... Ja, misschien. Wellicht. Pak hem nog even snel. Tot slot, de Jean die nu belde. Er stonden net 2 hele gezonde mannen met een auto met een kerker erachter. Ja, die moeten van die 2 was. Ja, die zien dan een vloer leggen voor ons. Ja. Wat zie je? Een vloer leggen? Ja. En nu moeten we... Ja, we hebben het druk nog vanmiddag.